Het is heet in Limburg. Van noord tot zuid, overal is de hitte goed merkbaar. Stenen nemen echt de warmte op en stralen die warmte vervolgens af aan de buitenruimte. Terwijl een boom eigenlijk, die zijn vergelijkbaar met 10 airco's, die koelen heel erg. En 1,2 miljoen bierdopjes. Joep uit Zevenum zamelde ze in voor het goede doel. Gewoon om kinderen te helpen die het nodig hebben. En dan is dat fijn voor hun. Dit is Rondje Limburg. Welkom bij weer een nieuw Rondje Limburg. En ik heb even verkoeling gezocht in het bos, want wat is het toch heet. Maar daarover straks meer. Eerst dus hier dat bos, want daar valt iets anders op. Namelijk de toename van tekenbeten. Dus u bent hier nu aan het wandelen in de natuur. Let u op teken? Kijk, ik loop hier al zo'n 50 jaar. Maar ik let op in die zin dat ik geen enge paden pak. Ik pak een breed pad. Ik let op met struiken. Ik blijf bij die struiken weg. En ik moet zeggen, dat heeft als resultaat dat ik toch nagenoeg niet gestoken ben. Wij gaan meestal op zondag gaan we weer boogschieten in het bos. En steeds als wij in het bos geweest zijn daarna, dan controleer ik mezelf in ieder geval altijd op tekenbeten of dat er ergens teken aanwezig zijn, sowieso. Dus helemaal even een lichaamscontrole. Ja, insbesondere wenn man sich in der Natur auf dem Boden befindet, zwischen Sträuchern, da kann es passieren, dass man auf Zecken trifft. Und da achten wir sehr darauf, dass wir das im Sommer nicht tun. Om mensen te informeren over hoe zij zich in de natuur het beste kunnen beschermen tegen teken, deelt huisarts Erik Kremers zijn kennis over deze beestjes. Teken zitten graag op een warme, vochtige plek. En dat is vaak in de liezen, oksels, navel, rand van de haargrens. Daar zitten ze dan meestal. Kremers moedigt mensen aan om zelf teken te verwijderen. Volgens hem is het namelijk niet moeilijk om dat te doen. Je pakt het makkelijkste vind ik zelf altijd een spitspincet. En dat zet je gewoon evenwijdig aan de huid, eigenlijk zo op de huid. En hier zit dan die teek. En dan trek je hem er zo uit. Belangrijk is dat je niet op het lijfje knijpt. Of niet van tevoren met alcohol en dergelijke aan de slag gaat. Gewoon die teek vastpakken bij waar die in de huid zit en zo eraf trekken. En dat is in feite wat een tekentang ook doet. Als je een teken niet op tijd verwijdert, loop je het risico op de ziekte van Lyme. Deze infectie kan gewrichtsontstekingen veroorzaken en neurologische klachten, zoals zenuwverlamming en zenuwontsteking. En bij twijfel moet je na het verwijderen opletten of er niet een grote rode vage kring rond die bijtplek ontstaat. En dat kan in de eerste 3 maanden na zo'n beet kan dat ontstaan. En het is niet het rode vlekje wat je vaak ziet rond een tekenbeet, want dat is vaak gewoon wat ontstekingsreactie. Het is echt een kring die in het midden ook wat vager is, een soort schietschijf wordt het, die zich langzaam dan uitbreidt en het kan best groot worden. Ten slotte heeft Kremers nog een aantal tips om tekenbeten te voorkomen. 'S Avonds goed altijd kijken of je ergens een teek hebt meegebracht. En daarnaast kan het handig zijn om jezelf in te smeren met insectenwerend middel, met DEET, want dat werkt ook tegen teken. Teken zijn geen insecten, het zijn spinnen. En die vinden DEET ook niet zo lekker. Ja, goed om op te letten dus. Voordat we gaan kijken hoe heet het was overal in Limburg, gaan we eerst naar nog iets heel anders. Namelijk Joep uit Zevenum. Hij haalde 1,2 miljoen bierdopjes op voor het goede doel. Stijn, ligt er bij jullie een emmer dopjes? Zeker, ja. Tuurlijk hebben we dopjes. Die dopjes werden dan gehaald en die werden ingezameld. Wat gebeurt er met die dopjes? Want die werden het doorgekund. Het gaat natuurlijk net. Oud ijzerprijs en dan die volgens mij verdubbelen die dat ook nog. En dat giet dan nog kieken. Zullen we de dopjes halen? Is goed. De afgelopen jaren is dit een rondje dat de 13-jarige Joep van Baal uit Zevenum regelmatig ook met zijn beste vriend Finn Verhaag veel maakt. Langs de horeca en emmers vol bierdopjes ophalen. En dat doet hij niet zonder reden. Hij zamelt ze in voor het Bierdoppenfestival in Zomeren, dat jaarlijks geld ophaalt voor het goede doel Kika, met daarnaast subdoelen. Eind mei leverde Joep zijn verzameling van het afgelopen jaar in en het resultaat loog er niet om. 2500 kilo dopjes in totaal. 4.500 kilo. Hoeveel bierdopjes zijn er in totaal? Ongeveer 1,5 miljoen.
Ja, iets minder hè, 1,2 Ja. miljoen. 1,2 miljoen. Dat zien echt gigantisch veel aantallen. Ja. Hoe komt ze aan al die dopjes? De buren, keten, vrienden, familie, feestjes. Maar dat giet dan, is dat dan alleen in Zerum of giet dat dan nog weer inderdaad? Want 1,2 miljoen is natuurlijk echt gigantisch. Heel wel verjaardag, want mijn oom die woonde in Eindhoven en die had het op zijn socials gezet. En ook giet hij die ook soort van ophalen en dan komt het ook terecht bij mij. En Joeps motivatie, die is duidelijk. Gewoon om mijn kinderen te helpen die het nodig hebben. En dan staat fijn voor hun. Wanneer is dat begonnen ooit? Volgens mij 5 of 6 jaar geleden. Dus het is al 4 of 6 jaar lang. Ja. Wat zien dan de mensen in de Gent die daar wat van zeggen? Wat zeggen mensen dan? Die vinden het goed, fijn dat ik het doe. En dan weer ze blij van. En ikzelf, wat wist je er zelf van? Zeg maar, ja, het voelt fijn om mensen te helpen. Hoe lang denk je, dus het al 6 jaar, hoe lang denk je dat ze mijn doel is gewoon? Ik heb geen idee. Ja, want dus als het nou stopt, dan komen er nog steeds mensen brengen. Dus ik kan ook zien dat ik gewoon niet kan stoppen. Ja, het kan natuurlijk ook dat mensen blijven komen en komen. Dat Ja. Je bent nou eigenlijk verplicht om ze te verzamelen hier in Zeeuw. Ja, maar het is wel leuk. Straks zie je dat de WK-shirts een Limburgs tintje hebben. Het meeste trots ben ik wel op het shirt van Argentinië, omdat Messi eigenlijk zijn laatste WK gaat spelen en dat ook in dit shirt gaat doen. En ja, ik denk dat het een hele eer is dat eigenlijk de beste voetballer ter wereld nu in jouw ontwerp loopt. Maar eerst dus de hitte. We kunnen er niet omheen. In Maastricht werd de weekmarkt ingekort en ook is het in een nieuwe wijk niet heel goed vol te houden met deze temperaturen. Dat zorgde voor reacties. 28, ja. Het is ietsjes minder, maar mensen wat kopen ook. Die komen echt naar de markt voor iets te kopen. Dus ik moet zeggen, het volk blijft niet weg hoor. Nee. In Maastricht is toch geen zwembad nergens. Je kunt nergens meer zwemmen. Dus de leuk komen lekker heerlijk de binnenstad in, die zoeken de schaduw op. Fantastisch. Kijk, zo in de hitte is het probleem eigenlijk. Hè. Kijk, een beetje minder, dat gaat wel nog. Hè. Maar als het meer warm wordt, ja, dan vooral namiddag komt niemand meer dan. Het kan voor mij niet warm genoeg zijn. Doe lekker alles te voet of met de bus, maar de beweging komt pas op gang nu. Nu pas echt op gang. Ja, mooi toch? Ja, er is natuurlijk een diversiteit. De ene groep zegt natuurlijk, oh wat fijn dat hier rekening mee gehouden wordt. Wij zeggen ook immers niet dat het moet. Ze mogen natuurlijk. Kijk, als iemand toch beslist, we blijven toch nog een uurtje langer staan, dan geven we ze meestal toch wel de ingang. Langer niet, want natuurlijk hebben de jongens en meiden die ook met dit zware weer de stad schoon moeten houden, hebben ook een verplichting naar de markt. Dus met hun hebben we dan ook een afspraak. Wij filteren onze eindtijden door, zodat hun planning daar ook op aangepast kan worden. Dus de ondernemer kan dan niet vrijwillig zeg maar echt tot het einde blijven. Dan zit er toch nog een beetje een tijdsbestekje in. En zo proberen we dat op te lossen. Een hitteprotocol, het vergt wat organiseren. Maar ruimt nu al op? Ja, de kazen houden het niet vol, die lopen weg. Dus de koeling houdt het ook niet bij. Nee, dus, en voor ons ook niet. Het is te warm. In het Sfinkskwartier, dat geldt als een van de plekken waar het in Maastricht vaak het heetst wordt, sloeg de thermostaat weer flink uit. Een WhatsApp-groep en daar klagen zeg maar, bewoners die aan die kant wonen dat het gewoon de binnentemperatuur niet uit te houden is. Deze zijn 2021 opgeleverd dat je een nieuwbouwwijk kunt maken zonder groenvoorziening. En ja, het lijkt alsof heel Maastricht zeg maar, dol is op stenen. Want ja, je ziet het overal eigenlijk, ook in de stad. Nog meer groen, dat is het devies. En voor de komende dagen? Ja, vroeger toen we in Haarlem woonden hadden we de strand. Maar nu moeten we even verkoeling zoeken elders. En waar is dat? In de auto misschien. Eindje rijden, airco aan. Ja, en we blijven even in het zonnige zuiden. Ook ouderen hebben het met het weer wat zwaarder. Bij de dagbesteding wordt goed op ze gelet, maar warm blijft het toch. Als het maar gaat wet, is toch niet meer te doen? Mijn dochter zei het gisteren nog, maar we 4 kind waren en we houden boet in het badje en alles doen. Dat was allemaal te verdrogen. Maar nu is dat niet meer, hè? Er is geen badje hier. Nee.
Dan waren ze nog het beste als ze je bekje neerzetten, hè? En voorin kosten ploetsen. Hè? We volgen de regels die van het RIVM worden afgegeven. Dus we proberen alles zo koel mogelijk te houden. We hebben de hele dag de jaloezieën omlaag, dus dat het donker blijft. Ventilators lopen, continu wateraanbod. We zorgen dus dat de deuren dicht blijven zodra de zon vol op die deuren en ramen staan. En uiteindelijk proberen de mensen toch zo koel mogelijk te houden. Niks te willen van hun, lekker rustig laten zitten. En de bussen tijd in de schaduw, zodat ze straks in een koelte toch naar huis kunnen rijden. Zorgen ze wel goed voor je? Ja, zeker, ja. Groen of blauw? Speciaal voor die van de eerste. Ja, geef me toch maar een goeie. Warm of koud drinken? Lauw drinken. Want dat is het beste, want dan stimuleert eigenlijk de hitte in de buik ook een beetje naar een temperatuur die buiten ook is. Te koud is weer te averechts en daar krijg je ook inderdaad buikpijn van. Dus liever lauw tot warm drinken. IJsjes? Ja, lekker, maar of het echt helpt, geen idee. Is er een noodscenario? Er is een noodscenario in alle gevallen eigenlijk 112 bellen als we zien dat mensen niet goed worden. Vooral in de gaten houden als mensen gaan gapen, hoofdpijn krijgen, dan weten we dat we op moeten letten, want dan zijn ze bevangen van de hitte. En als het hier te warm wordt? Ja, dat gaat door, hè. Zeg voor een koel plaats, geloof ik. Gisteren heb ik in de kelder gaan zitten. Een maandag. In de kelder, hè, jongder. Wie was dat? Oh, lekker. Ja, wat fijn. Mensen voelden zich opgesloten, hè. Die waren opstandig. Ja. Opgesloten voor geloed en Jan en ook dat armigheid. Nou, ik vond het wel welletjes, ik vond het goed. Ja, en we zagen net al de warmte in Maastricht, onder andere door de vele stenen. Ook in Venlo is het niet overal even groen en koel. Het is warm in de gemeente Venlo. Niet alleen door de zon, maar ook door de vele stenen, tegels en gebouwen die warmte vasthouden. Ja, stenen nemen echt de warmte op en stralen die warmte vervolgens af aan de buitenruimte. Terwijl een boom eigenlijk, die zijn vergelijkbaar met 10 airco's, die koelen heel erg. En dus die verdampen en daardoor stralen die de koelte af naar hun omgeving. Dat is het grote verschil tussen een boom en verharding. Maar wat kun je doen als vergroening geen optie is? Bijvoorbeeld als je in het centrum woont of werkt. Ik sta nu hier op de markt in Venlo in de schaduw. Een paar meter verder hier in de zon merk je al meteen dat het een stuk warmer is. Niet overal kunnen we groen aanplanten, hebben we groen aanwezig. Dus dan kom je met andere oplossingen. Dat is ook iets wat mensen thuis kunnen doen. Hou die warmte buiten, zoals het gebouw hier achter mij, waar aan de buitenkant doek hangt, zodat de zonlicht niet op het raam valt. Parasols, waardoor je in de schaduw kunt zitten. Er zijn allerlei andere maatregelen die je thuis kunt nemen om uit die hitte te blijven. Q4 heeft veel plekken waar klimplanten tegen de gevel groeien. Dat draagt zeker bij aan het verkoelen van het gebouw en daarmee ook de ruimte in het gebouw. Zo blijft de gemeente inzetten op klimaatadaptatie. En schaduw speelt daarbij een belangrijke rol. Al vraagt het soms om geduld. Ik zit nu op de lage losval. We hebben hier bomen geplant, wilgen, die van nature ook langs het water horen. Het zijn bomen die heel groot worden. Deze zijn 2 jaar geleden geplant. En je merkt nu al dat ik hier in de schaduw kan zitten. Iets verderop ligt de Urbanusweg. Die zijn we op dit moment aan het herinrichten. Er komt een nieuw fietspad. En dat fietspad dat ligt helemaal in de schaduw van die grote bomen. Dus ook voor mensen die zich verplaatsen in de openbare ruimte proberen we schaduw te creëren. Naast grote projecten in Venlo, zoals de Urbanusweg en de Straalseweg, waar fietspaden bewust in de schaduw van bomen worden aangelegd, wordt ook in de dorpen gezocht naar ruimte voor meer groen, water en andere maatregelen, om de leefomgeving beter bestand te maken tegen hitte. Ja, je kunt bijvoorbeeld in Ars zien, daar hebben we de Maasstraat heringericht. Er zijn echt flinke grote groenvakken gekomen. Dat koelt al, er zijn nieuwe bomen gekomen. Daarnaast hebben we in Blerik op de Diependijkstraat flink vergroend. Dat gaat nu in uitvoering. Maar het zijn niet alleen bomen. Naar het zwembad van Blerik heeft bijvoorbeeld een wit dak gekregen wat flink koelt. We gaan ergens een sporthal in Tegelen bouwen. Die komt half onder de grond te liggen, waardoor de kinderen koel kunnen spelen. Dus het is niet alleen het groen, het is en. Groen, water,
Maar ook in gebouwen willen we aandacht schenken aan het klimaatbestendig maken van onze stad. Ja, een mooi kijkje in hoe heet het was in Limburg. En voor wie het WK volgt, moet maar eens goed opletten, want de shirts hebben een Limburgs tintje. 25 landen, inclusief de scheidsrechters op het wereldkampioenschap voetbal, dragen het ontwerp van Noah Strijbos uit Meijel. Ze werkte de afgelopen jaren voor Adidas en was 2 tot 3 jaar lang bezig om de WK-shirts te ontwerpen. Als je nu naar het WK kijkt, dan zie je eigenlijk, zodra er een team is dat door Adidas wordt gesponsord, zie je eigenlijk altijd wel een deel van mij. Dus aan één shirt werken eigenlijk meerdere mensen. Dus ik zorg eigenlijk dat de basis klopt en dat dan eigenlijk de grafisch ontwerper daar een mooie print op kan zetten. Dus ik zorg ervoor dat er een nieuwe technologie in de stof zit. Ik zorg eigenlijk dat alles precies klopt qua productie. Dus ik zorg ervoor dat alles naar de standaard is van Adidas. Dat wij natuurlijk als merk ook heel erg naar voren komen. Dat je goed de 3 strepen op de schouders kunt zien. En dat eigenlijk ook het thuis- en het uitshirt hun eigen concept kunnen hebben. Dus alle thuisshirts dragen eigenlijk het traditionele sportlogo van Adidas. En dan het uitshirt heeft dan net het andere Adidas logo, wat eigenlijk voornamelijk gebruikt wordt om meer de lifestyle en de vrije tijdskleding, de jongeren op straat, dat we die eigenlijk aanspreken met het andere concept. Het ontwerpen van een shirt lijkt misschien eenvoudig, maar dat is het niet. Nieuwe technologieën, passessies en veel voorbeelden zijn nodig om uiteindelijk tot deze shirts te komen. Het meeste trots ben ik wel op het shirt van Argentinië, omdat Messi eigenlijk zijn laatste WK gaat spelen en dat ook in dit shirt gaat doen. En ja, ik denk dat het een hele eer is dat eigenlijk de beste voetballer ter wereld nu in jouw ontwerp loopt. Dus daar ben ik eigenlijk wel het meeste trots op. Ik zie vooral natuurlijk veel details waar we heel hard aan hebben gewerkt. En ja, natuurlijk omdat het ons zo lang heeft gekost, heeft het natuurlijk veel betekenis voor mij als persoon. En als ontwerper natuurlijk. Ik denk dat het een hele eer is dat ik nu op deze leeftijd al aan dit soort producten mag werken. Die zo'n grote impact hebben, waar hele grote voetballers dan ook in gaan werken. Zoals Messi, maar ook hetzelfde concept gaat ook door naar alle grote clubs in het volgende seizoen. Dus bijvoorbeeld ook Real Madrid, Arsenal, Manchester United. Dus ja, eigenlijk alle grote voetbalsterren lopen in een deel van mij, wat heel erg leuk is. En dit was dan alweer ons rondje Limburg voor deze week. Volgende week zijn we er weer, hopelijk met wat minder warme temperaturen, maar wel weer met de mooiste lokale verhalen. Tot dan!